Hey besties, dit is waarom deze Surinaamse pastijtjes altijd als eerste op zijn. Let's go! We beginnen met de kip. Ik was hem eerst goed schoon, zoals ik dat altijd doe, met citroen en azijn. En een kleine side note, origineel maak je Surinaamse kippastijtjes met kipfilet. Maar ik kwam er dus achter dat ik geen kipfilet meer had liggen. Dus ik dacht, ik gebruik kipdijfilet. En eerlijk, dat was nog lekkerder dan met kipfilet, omdat het nog iets sappiger was van binnen. Gebruik gewoon wat jij in huis hebt. Met kipfilet is het lekker, maar met kipdijfilet is het ook lekker. De kip gaan we nu koken in een pannetje met water en daar voeg ik ook nog wat kruiden aan toe. Selderij, pimentkorrels, laurierblad, zwarte peper en kippenbouillon. Zo krijgt de kip alle smaak tijdens het koken en niet pas later in de vulling. Dit is erg belangrijk voor die lekkere, intense smaak. Terwijl de kip een half uur aan het koken is totdat die gaar is, beginnen we alvast met de groenten. Ik gebruik doperwten, worteltjes, mais en zilveruitjes. Alles uit blik. Dat is gewoon makkelijk en werkt perfect voor pastijtjes. Laat ze wel goed uitlekken. Gebruik je diepvriesgroenten? Dat kan natuurlijk ook. Spoel dan eerst het ijs eraf en laat ze even ontdooien. Dan snij je alles fijn. En wist je eigenlijk dat Surinaamse pastijtjes vaak worden gegeten bij feestdagen en speciale momenten? Ze staan bijna altijd op tafel bij een feestmaaltijd, vaak in combinatie met rijst, pom, soms bruine bonen en zuurgoed er natuurlijk bij. Het is eigenlijk gewoon een complete maaltijd. Maar het mooie is, je kunt pastijtjes ook gewoon klein maken als snack. Bijvoorbeeld voor bezoek, voor in het weekend of als je zin hebt in iets lekkers. Of gewoon omdat je trek hebt. Ze passen eigenlijk bij elke gelegenheid. Wat ik er zo fijn aan vind, is dat het niet lang duurt om het te maken. Want wie wil nou lang in de keuken staan voor een snack? En je geniet er zo erg van. En het voordeel eraan is, als je te veel hebt gemaakt, kan je ze gewoon invriezen. En later weer opwarmen op het moment dat je er echt trek in hebt. En dat maakt deze pastijtjes echt ideaal. Daarom maak ik ze ook regelmatig. Vooral voor bezoek en gewoon voor ons thuis als we zin hebben in iets lekkers. Hou je van zulke lekkere recepten? Vergeet dan niet om op abonneren te drukken voor meer lekkere recepten. En zet je belletje aan, dan krijg je altijd een melding. En net als bij heel veel Surinaamse gerechten geldt ook hier: iedereen maakt pastijtjes op zijn eigen manier. Er is niet één juiste vulling. Er is natuurlijk wel een basis, maar verder maak je ze met wat jij lekker vindt. Of met wat je toevallig in huis hebt. Net als bij mij met die kipfilet. Ik had geen kipfilet in huis, dus ik dacht ik doe kipdij. Ja, ik heb weer iets nieuws ontdekt. Het is nog lekkerder met kipdij. Dus zo zie je maar. En vaak gaan er bijvoorbeeld ook kappertjes in. Dat zie je heel veel. Maar eerlijk, die lust ik echt niet. Dus die laat ik gewoon eruit. Ik heb het ook nog nooit gemaakt met kappertjes. En soms leggen mensen ook een plakje ei bovenop de vulling. En maken ze de pastei daarna pas dicht. Dat doe ik meestal alleen als we ze meteen gaan opeten en als ook iedereen ei lust. Want anders krijg je echt die discussie aan tafel. Als ik weet dat ze de diepvries ingaan, dan doe ik er ook geen ei in. Want opgewarmd vind ik dat gewoon minder lekker. De kip is klaar met koken. Laat het een klein beetje afkoelen, zodat het niet super heet meer is. En dan gaan we hem pluizen. Vroeger deed ik dat altijd met de hand. Alles zelf pluizen, draadje voor draadje. Maar daar heb ik nu echt geen tijd meer voor. Dus ik gebruik deze handige kipbluizer, of ja, hoe je hem ook noemt. Je doet je kip erin en je draait het en binnen no time is alles mooi gepluist. Ik zet de link hiervan ook in de beschrijving voor iedereen die net zo lui is als ik. En geen zin heeft om alles met de hand te doen. Het werkt top. En blijf kijken, want nu gaan we de vulling maken. En dit is precies waarom deze Surinaamse pastijtjes altijd als eerste op zijn. We beginnen met een beetje zonnebloemolie in een pan. Daarin fruit je de ui rustig tot het zacht en glanzig is. Dan doe je de knoflook erbij. Die bak je kort mee. Dan voeg je de tomatenpuree toe. En die bak je even mee, zo haal je het zure ervan af. Die moet je wel goed doorbakken. Dan mag de gepluiste kip erbij, die schep je er doorheen, zodat alles goed gemengd is. En dit is zo'n moment waar je al merkt of je goed zit. Als het hier lekker ruikt, dan weet je eigenlijk al genoeg. Neem hier even rustig de tijd
En dan gaan alle groenten erbij. Breng dan alles op smaak met paprikapoeder, zwarte peper, witte peper, kippenbouillon en nog extra zout naar smaak. En dit is misschien wel het belangrijkste gedeelte. Dit is precies waarom deze pastijtjes altijd als eerste op zijn. Bak dit niet te lang. De vulling moet juicy blijven en niet droog. Je wilt echt geen pastijtje eten met een droge vulling. Dat is gewoon niet lekker. En zie je dat de pan wat te droog wordt, dan kun je een klein scheutje van het kippenbouillon toevoegen. Dus het water waarin je kip hebt gekookt. En dat maakt het meteen weer lekker sappig. Als de vulling volledig is afgekoeld, gaan we nu de pastijtjes vullen. Ik gebruik hiervoor een muffinvorm, die vind ik echt super handig. Want zo krijgen al je pastijtjes dezelfde formaat en weet je precies hoeveel stuks je maakt. Een kleine side note, het deeg voor pastijtjes wordt eigenlijk heel vaak zelf gemaakt. Het is echt niet moeilijk. Dat doe ik zelf ook regelmatig. Maar eerlijk, als je weinig tijd hebt, dan is bladerdeeg gewoon ideaal. Makkelijk, snel en het is zo lekker. Ik leg de bladerdeegvelletjes in de muffinvorm en druk ze dan voorzichtig aan. Ik gebruik hier roomboter bladerdeeg, maar gewone bladerdeeg kan natuurlijk ook. Dan schep je een beetje vulling in het midden, niet overdreven veel, want als je te veel vult kan hij natuurlijk open gaan. Daarna sluit je hem door de zijkanten naar elkaar toe te brengen en druk je hem dicht met je handen. Het hoeft niet perfect, dat hoort bij pastijtjes. Dan smeer je losgeklopt ei over de pastijtjes heen. Het ei zorgt ervoor dat de pastijtjes mooi goudbruin bakken in de oven en dat ze een mooie glans krijgen. Sla deze stap dus niet over, want het maakt echt een verschil in hoe je pastijtjes eruit komen te zien als ze klaar zijn. En dit is altijd zo'n moment waarbij ik denk, heb ik misschien te weinig gemaakt? Moest ik er niet meer maken? Want ze gaan altijd zo snel. Dan mogen ze in de oven voor 30 minuten op 190 graden. En kijk dan hoe mooi goudbruin ze zijn geworden. Je gaat hier echt van genieten. Laat in de comments weten of je het recept hebt gemaakt en wat je ervan vond. Dat vind ik altijd super leuk om te lezen. Vond je deze video leuk? Geef hem dan een like en abonneer door op mijn logo te drukken. Volg me ook op TikTok, Instagram en Facebook voor nog meer lekkere recepten. Ciao!